Yo mensen, tof ik kijken naar jullie video mijn kanaal. Jullie zien het weer aan de titel. We zijn weer eens terug met, zoals jullie op mijn scherm zien. Aan de titel uiteraard. Tom reageert, de serie. Zijn we weer uiteraard. Ja, gewoon reageren op serie of Tom reageert. We gaan wel reageren op allemaal video's die jullie inzenden. Of vrienden van mij of eender wie. Die in mijn Discord server zit, hebben jullie in Tom reageert inbox. In mijn Discord server kunnen jullie nog altijd video's inzenden. En dan ga ik dat bekijken en beoordelen. En dan geef ik dat een vinkje of een kruisje. Hangt er vanaf wat ik ga doen. Een vinkje is tot het in de video gaat komen. Een kruisje krijg je als ik die even ga overslaan. Niet per se voor jullie slecht bedoeld. Maar als je een kruisje krijgt, je mag video's blijven inzenden. Daar staat geen limiet op. Wel niet overdrijven, want ik moet het ook nog gered krijgen. Dus kan het soms ook heel lang duren. Ik wil zoveel mogelijk in de video's doen. Maar het kan soms wel een tijdje duren als er veel ingezonden is. Dus dat kan ook zijn dat ik eerst een deel van de video's ga opwerken. En dan pas een vinkje of een kruisje geef. Maar laten we dus, ja... groot scherm in. Wacht, even laten zien. Electroboom fails compilatie, oftewel compilation. Die kennen jullie waarschijnlijk wel, die guy die van alles met stroom of met dingen, ja, zelf zijn eigen schokken toedient of geeft. Die guy die is best wel bekend geworden. Die geeft zijn eigen schokken of doet zijn eigen pijn en ook soms best gevaarlijk. Ja, met allemaal video's. En dit is een compilatie van 13,5 minuut. Dus laten we groot scherm doen. En het staat hier al van disclaimer. De experimenten die gezien worden in de video zijn heel gevaarlijk. Probeer het niet eigenlijk. Wil je het leren elektronica voor de... Engels aan het Nederlands vertalen is omdat het moeilijk kan. Engels daar niet van. Ja, hij wil ons leren eigenlijk, of laten zien eigenlijk, hij wil ons laten zien, want dat het voor het plezier is, vissen, ja, wat reclame eigenlijk. In ieder geval dus, probeer het gewoon niet thuis, daar komt het goed op neer. Probeer het niet thuis, geniet van deze video, of, ik ga reageren op die video, die hij heeft geüpload, of die compilatie, maar sowieso probeer het gewoon niet. Dat is gewoon, ja. Gewoon niet proberen, gewoon genieten ook van deze video, dat ik reageer op zijn video. Dat is de bedoeling. Dus laten we starten. It'll be a hell of a pain. Okay, come on. Sorry guys, the pain is too much for me, but I'm sure it opened! It opened! Install GFCI in bathrooms, people. So don't do this at home. Now we'll have high voltage. Just what the hell? Did I short something? Okay, retry. So don't do this at home. Now as soon as I turn on this, what the Oké, dat was dus al direct het begin van de video, gewoon een compilatie van alles, dus dat gaat waarschijnlijk nog erger worden. Dat was al heftig. Bij de eerste keer was er al een zwarte vlek op de tafel. En toen de tweede keer heeft dat dan iets te goed gesoldeerd of weet ik wat dat is. Dan zei een knopje aan, dan ging het niet dat apparaat wat is ingestoken, gaf het niet vonken of vloog bijna brand zelfs. Maar gewoon de stekker zelfs, de verlengkabel, de stopcontact eigenlijk, daar was opeens. Toen hij op het knopje duwde, dat schoot een brand. Dus. En niet in brand, ik zeg wel brand, maar dat gaf vonken. En dat was, ja, ja, moet ik zeggen, dat explodeerde, ja, dat gaf zo elektrische vonken. Dus dat is gevaarlijk wat hij aan het doen was. What is this? Ow! One of these days. Scared me. Ow! Use the voltage a little bit. Okay, let's do 100 volt. Ready? Should be less painful. Ow, ow, ow.
Okay. Ouch. What is it? What the what the is the current rising? Ow! Ow! It seems like at higher voltage and current, the skin doesn't limit the current anymore. It is failing one way or another, and its resistance is dropping, increasing the current. I have a solution that will make you work out for dear life. It's called workout of die. Even terugkomen. Waarom doe je dit überhaupt? Ja, dus dingen wat zo paar kleine, hele korte kleine schokjes achter elkaar doet. En dan opbouwen. Dus even terug doen. Dat is hier. Zie, hij legt dus zijn vingers op die stroomkabel, op die dingen. En ja, dat geeft vermoedelijk kleine schokjes. En dan willen we zien hoeveel volt. Er wordt altijd maar meer als het met aanraking komt van huid. Er wordt altijd maar meer. Of harder. Ja, dat zie je ook op die teller staan dat er meer wordt. Ja, dat moet je niet doen. Waarom doe je dat ook, man? That will make you work out for dear life. It's called workout of die. It's a simple device. It's a belt that you tie around your belly with a tiny device that senses your motion. As long as you move, you're okay. But if you stop for any reason, it'll zap you like a mother. You will move no matter what, or else you will feel the pain. The device may often false trigger. The belt is very hard to open. It's made of very durable material resistant to sharp objects, and it cannot be cut. So you will run until the until the batteries die or you die. Just kidding, we have never had failed batteries. Please don't hurt anyone, including yourself. The fuse box should be somewhere in the... Oké, dat was even grappig. Ja, hij kreeg een motorkabel op zijn kop. Dat is ook een soort van pijn, maar niet schokkenpijn, stroompijn. Nee. Als je gewoon loop, die kabel die de motorkabel omhoog houdt, die pin. Ja, als je die, als je daar tegen stoot, dan gaat de motorkabel toe. Dat is logisch, hè. Wat je hier ook ziet in beeld, dat is die pin die hij dan terug vastmaakt. The hood has a stand that has to be securely placed into the hood hole. Get together, I'm gonna shoot the box. I put the bullet in, and there's a switch here that acts like a trigger. So here we go. Well, it's always wise to trigger. So here we go. Well, it's always wise to aim away from yourself. So let's try again. Put the bullet in. Wow! Let's try it a couple more times. Cool. 100 ohm resistor and connect it to the output to see how the waveform changes. A quick calculation shows having 170 volt across 100 ohm generates 300 watts of power. It's like having a 300 watt lamp within your fingers. It burns your skin very quickly. Now I use pliers to hold the resistor. See, the output voltage drops. What with Dat wordt like hoe glas gemaakt wordt, het ziet er zo lava-achtig uit. Ja, als het rood wordt, dan betekent dat het bloedheet is. Dat is niet normaal. Als het een rode kleur, like glas wordt gemaakt, dat is ook kokend heet. Hè. Dat is nog meer. Maal 100 is dat of zo, dan kookwater. Like duizenden graden is dat. Dus dat is ja, gevaarlijk. very small Zeker al als er stroom is. ripples because there is a lot of Het filtering. wordt fel. Dat is als je niet blind wordt, maar dat is fel, jongen. Wow, I was holding that. I let it cool down for a while and the ceramic Wat denk je nu zelf? Ga je dat aanraken, maat? Dat is gewoon heel warm, wat denk je zelf? core takes a long time to cool down, and now I like to put it on my tongue, but before that I have to reduce the voltage to something like 1 volt, because you know the resistance of the tongue is much smaller than the skin. And still, if I short the power supply, I get the same 150 amps. Okay, you can see it still sparks. Let's try it out. Waarom doe je dat ook? Dus op echt loemen, dom. What the f? I thought I set it to 1 volt. What the f? See, it still sparks. Let's try it out. What the f? I thought I set it to 1 volt. Don't completely trust the gauges on your instruments and always double check them with a meter.
hell? The hell? Why bad things happen to good people? Ja, plof, Kom op. denk ik. Oeh. Sheer luck! Thanks to my flimsy wire connections to the transformer that fell off quickly, I only sustained some third-degree burns. My stupid long sparklers made my structure top-heavy, which of all people fell right on top of me. I leave a bunch of safety tips on my website, but such experiments are not worth dying for, so don't do it. And each pair is attached to... En dat bewijs, dat is heel gevaarlijk. Hij kan fout lopen. Met stroom spelen is sowieso niet slim. Gelukkig weet hij wel wat dodelijk is en wat gewoon alleen pijn doet, maar niet dodelijk is. Dat moet je wel weten. Je moet er niet zo iets proberen. Like, je moet er voor je stokcontact steken, dan ben je dood. Daar staat zoveel vol op. Ja, omdat ik bedoel, ja, zo van die dingen moet je niet doen, dat weet ik. Maar hij weet veel van elektronica, van kabels en elektriciteit. Ja, dan weet hij wat dodelijk is of wat nog pijn doet, maar wat nog gaat. Dus hij is er een beetje ervaren in. Ik weet ook niet perfect wat ik wel best kan doen of wat ik niet kan doen. Gewoon sowieso alles moet je gewoon niet expres proberen. Per ongeluk een stroomschok van iets krijgen, ja, dat kan altijd. Maar zoiets expres proberen, met iets wat stroom is en wat je weet dat het een schok geeft. Maar als dat dodelijk is, ja, dan kun je niet meer navertellen. Dus ik zou zeggen, ja, als je er niet genoeg van kent, zoals ik onder andere, ik ken er niet genoeg van, dan zou ik het niet proberen. Want als het dodelijk is, ja, dan heb je er niks aan. Ik bedoel, zeker als je jong bent. Dus ik zou aanraden om zijn video's te kijken, om te lachen en grappig te vinden. En hij weet perfect wat het doet en wat dodelijk is en wat niet. Dus dan moet je het ook. Maar niet proberen gewoon. one of these cables, which we can plug them into the wall power plug. Please join me for the first time to hear how it sounds. And 1, 2, 3, 4. Sounds. And 1, 2, 3, 4. It definitely made me sound like a rock star, although it feels more like an electric chair than a guitar. I can feel the electricity with my finger, so I'll put it in the water. Niet doen. Nothing. Let's get close to the wires. Nothing. Still nothing. Oh, I'm starting to feel it here. What is this? Oh, there's a cut on this finger and the electricity can go through it much easier. You know, the flesh under the skin is much more conductive. I made this simple circuit and I'll plug it in. Now the circuit is hot and the voltages of this. Something you must never forget is that some capacitors, like electrolytic ones, are polarized and you must never connect them backwards or they will blow up. Now I have replaced the capacitor on my circuit and I'll plug it in. In addition to polarity, the capacitors must be rated properly to be able to handle the voltage across them, or they will blow up. Here is my handicraft. Let's measure and see where we are. Jump one. Measure and see where we are. It's higher. I made my own taser back in my old video. The arcs can jump one. You don't bring your finger close to a stun gun when it's running. Everyone can build some. Don't bring your finger close to a stun gun when it's running. Everyone can build something like this or even stronger, but it might not be legal everywhere. Hi, I completed my 1 Tesla kit assembly and I'm excited to try it together. Let's dim the lights. You should always keep a proper distance from Tesla coil. Let's play Pink Panther. I've opened the camera, but the first thing to remember is that there are a lot of bits and pieces and small and large screws that go in the camera. So always remember what goes where and store them nicely to avoid losing them. Now let's take a look at the camera here. There are a number of electronic circuits in the camera and there are connectors everywhere, like this one, a connector here, 2 connectors there, 1 connector here. This is actually a connector, and if you can see, there is a connector under the connector here. And if I flip the camera, and you can see the lens here, and if I remove the lens,
you'll see the giant flash capacitor back here. Ow! You'll see the giant flash capacitor back here. Ow! Piece of shit. Apparently the flash capacitor is holding around 300 volts of charge in it, and it can hurt a lot if you touch it, so I recommend. Oh my god. Okay, finally, let's power it up. It's done. Let's turn it on and see how it looks like. The LED lights can be very intense and directional, so don't look into them directly as it may hurt your eyes. On this circuit, that's responsible for the timing. And you can see a tiny negative sign beside it. That means that that side needs to be connected to ground or negative. Needs to be connected to ground or negative. Box. Hij is ook wel vaak het randje op, weet ik. Ik bedoel, van veel dingen wat ik toch ken. Als hij dan weer iets doet, want ik ken die gast, je hebt die vroeger al eens gezien. En hij zoekt wel het randje op. Het is net, hij zoekt wel hele gevaarlijke dingen op. Het is net niet tot hem dood. Ik bedoel, dat moet hem niet te vaak doen. Want anders gaat hem op een gegeven moment wel dood zijn. Maar hij heeft wel hele hoge volts dat hij probeert. Wat heel veel pijn doet, dat ik weet. Maar het is niet dodelijk wat hij doet. Maar er zijn, als je door een bliksem geraakt wordt, meestal 9 van de 10 ben je dood. Dus dat gaat hij niet doen, dat wil hij ook niet. Die is zijn leven nog niet beu, hoop ik toch. Maar ja, hij zoekt wel het randje op. En het gaat heel veel pijn. Eigenlijk krijgt hij vooral views door de pijn. Hij doet zijn eigen pijn om views te krijgen. Dat is waar het op neerkomt. Maar dood gaat er maar niet van gaan. Maar hij heeft wel meer pijn als wat je regelmatig van schokken krijgt. Gewoon door ergens iets aan te raken wat status geladen is. Of die schok is niks vergeleken met wat hij elke keer krijgt als hij zo'n video opneemt. Of in die compilatie, wat ik nu aan het kijken ben, ziet. Dus ja, hij krijgt veel schokken. En harde schokken. Voor zijn video's doet hij. En dan ook nog eens expres, dat is het ding. Ik zou niet in zijn plek was. Soms heb ik gewoon nog een harde schok van iets krijg. En dan heb ik dat over een uur of misschien zelfs 2 uur dat ik dat nog voel. Ja, zo dat ik nog iets van merk. Dat ik er nog even moet van bijkomen. Of mijn huid moet er nog even van genezen. Of hoe je het ook wil noemen. Dat heb ik al eens gehad. En dat was niet prettig. En hij doet het expres. Ik snap dat niet. Ik snap dat gewoon niet dat hij expres schokken wil krijgen. Maar ja, dit is wat het is. The tip of the gun here simulates a human finger. Always be careful with your tools. Now, they usually zap a completely assembled unit. But sometimes it's also beneficial to zap a bare board like this one and see what happens on the actual board. Never hold the board you're zapping with your hand because the ESD will jump to your body through the board. First, you plug it to the inverter. Anytime you connect a power harness, connect it to your load side first so you wouldn't short your power supply or shock yourself. To measure the 120 volt AC, I put the meter on AC and I measure the voltage. Oh my god! Sometimes when you're probing a line, you might touch the probes, but never forget about the voltage on the probes. Here that I can feel, so it's impossible for this to excite a fluorescent bulb. What the Now this string is one that I couldn't fix with the lighter sparker and doesn't turn on either. Let's try the taser now. You should know better not to get too close to high voltage. Now actually follow the standards. So if she was in fact electrocuted, then why? Or maybe she dropped the wall adapter in the water, completely submerged it, and then plugged it in. Ow! So I guess this is pretty dead.
See, soapy water is much more conductive than regular water. It shorts everything together, and with everything soaked, it just takes the electricity straight from the contacts to your fingers. And with you standing in the top, close to the earth, it runs through your body to earth and can shock you. But I don't think that's what happened either. She was an intelligent girl. She wouldn't just pick up a fully soaked wall adapter and plug it into the power. Might be something else. Okay. Slippery. I could take it off. Ow! So for example, if I connect my 12 volt supply here to the primary and charge it and then disconnect it, the voltage of the primary should jump up, creating a huge voltage on the secondary here that should create a spark. Let's try it out. There is nothing. Is there actually a voltage? Well, my theory... Je zegt, oh, hij geeft af en toe schokjes, oh, dat is niks. Ga ik dan die zwarte kabel vast? Is er überhaupt eigenlijk wel volt op dat ding, zegt hij dan. En dan doet hij er tegen en dan, ja, dan komt hij uit de lucht vallen van, waarom geeft hij nu een schok? En gewoon zo dom, zo droog, zo grappig, zo droog gewoon en zo dom. Echt geniaal. Theory was right. Obviously there is high voltage on the secondary, but the problem is that high voltage pulse period is so short it can't create an arc. But the source. Let's try it out. Wow, this is wild. You can see how it sparks. Nou, ik snap echt soms niet waarom hij dat gewoon doet. Kijk. Wow, this is wild. You can see how... Nee, dat is dus het moment dat hij beseft van, ja, ik heb te laat zijn om terug te trekken. Dus hij kreeg de schok. Maar hij doet ook gewoon van die domme dingen echt. Ja, oké, dat is zo gewoon zijn manier van content maken, maar hij doet gewoon zijn eigen pijn om views te krijgen. Ja, maar hij is wel bekend geworden, want ik ken hem. Veel mensen spreken er ook over tegen mij en ik ook tegen anderen. Dus iedereen kent dat zo wat, deze gast. It's a strange pain. It's as if somebody is stabbing your finger, but the blade, it doesn't stop there. It keeps going through your veins until it reaches your heart. I love it. I made it look more like a taser by gluing these nails to it. Let's look at it spark now. This gap is quite wide. Let me measure it for you. Well, you know, metal is generally conductive and electrons always find the easiest path to travel. So probe on one side and only touch one of the AC lines. Well, that was a pretty bad idea. I couldn't keep steady enough to read the stupid meter. And I could have died. See that? Now to check my body tolerance, I set the output to minimum. At 0 volts, it's pretty... Oh, it's actually lethal in your mouth. But I can do that too. Waarom stikt hij er ook in zijn mond, maat? En daar heb je het meeste gevoel op je tong. Stupidity. My elbow was sitting on one of these wires and the current went through my tongue to my elbow. Okay, let me show you how well it works. First, without the anti-pair. Some under. If I can just pass these cables under the table here. Always finish your wiring before connecting to your power supply. Now instead I'm going to use my power limited supply up here that will drive this pump that's made of this DC brushed motor here. And it's going to run fluid into the cylinder back here that will move it around. Now I enable the power supply. Oké, dat was het dan. Dat was het Tom Reageert afleveringje. Ik hoop dat je deze video weer leuk vond uiteraard. Vergeet je niet te liken en te abonneren op mijn kanaal. Hier beneden is het niet gedaan. Komt nu in beeld. Dan ben je er 81,6% niet geabonneerd. Ben je er even niet een uur ook, dan maakt die reis dat je snel... Oh ja, snel. Ja, ik zeg wel snel. Maar dat je abonneert zodra je tijd hebt, zodra je wil. Abonneer dan zeker, vergeet dat niet. En... want als iedereen ervan abonneert, 0% niet geabonneerd, 100% geabonneerd, als dat er staat, eigenlijk om en nabij 15.000 abonnees, als ik het goed heb van de laatste keer dat ik keek. Abonneer alsjeblieft als je dat zou willen, en dan zie ik ook graag bij de volgende next video. En dan haal ik sowieso voor 2026 als al een deel abonneert, haal ik toch
voorbij de 1000 abonnees. Dus dat moet zeker lukken. Bedankt voor het kijken, tot de volgende. Ik hoop het leuk vonden nogmaals. Ja, dat is gewoon heel grappig, geniaal gast. Er komen zeker meer video's aan met die gast. Ik heb al gezien dat er, ja, op de thumbnail, dat is de foto die je ziet voordat je op de video klikt. Daarop zie ik al in ieder geval dat die gast meer is ingezonden geweest door een vriend van mij. En ja, dus ja, die gast in ieder geval, die komt er meer aan in de video's, in de Tom Reageert, de serie video's. Dus die komen er zeker aan, inderdaad. Bedankt voor het kijken, tot de volgende. Dat zeg ik zo altijd. Hoop jullie het leuk vonden, like we meer. En dan komt er meer vette shit aan. We zijn weer dagelijks aan het uploaden, deel aan december. We zijn weer terug uiteraard. Bedankt voor het kijken, tot de volgende. Dat zeg ik zo altijd. Later. Oh, wat heerlijk smullen.